Zondagmiddag was het eindelijk zover. Na enkele jaren van voorbereiding werden op de Cultuurhistorische Dag de nieuwe uniformen van schutterij het Sandakker Gilde Sint-Jan aan het Vendraaise publiek gepresenteerd. Hoe voelt het? Ja, ontzettend trots. Een hele mooie dag. En dan zo te presenteren, zoveel volk, geweldig. Echt trots, echt trots. Ik vind het hartstikke mooi. En we hebben eerst een ander pak gehad, een zwarte. Alleen dat is een beetje oud geworden. Dus daarom hebben we nou een nieuwe pak. Ik heb in de uniformencommissie gezeten de afgelopen 2 jaar en het is een hele periode geweest om het te ontwikkelen. We zaten natuurlijk met 2 mannen en 3 vrouwen in de commissie en wij als vrouwen hebben minder verstand van het militaire gebeuren en we willen toch kijken dat we een beetje in dezelfde stijl zouden blijven. Maar we hadden ook wel wensen met het witte wat we in het uniform hadden, dat eruit zou gaan. Dat de rokken verdwenen uit het muziekkorps was een van de wensen. En zo zijn we op een gegeven moment tot deze keuze gekomen. En toen hebben we besloten dat we dus voor en achter de drumband en de schutters allemaal hetzelfde basisuniform hebben. Alleen kunnen we de epauletten wijzigen en dan hebben we het bovendeksel en dan hebben we weer een compleet ander uniform. Dus dat is het voordeel van deze uniformen. We kunnen voor en achter, links en rechts kunnen we wisselen. Ja, want het is niet niks van top tot teen compleet in het nieuw. Privé heb je alleen nog je eigen onderkleding aan en de rest is van de vereniging. Dus en ja, het bevalt me goed, het is geweldig. Ik ben trots op de vereniging, ik ben trots op de nieuwe uniformen. Trots op mijn koningschap dit jaar. Tweede keer sinds 2013 was het eerste en nu weer. Geweldig. Vorig jaar mijn zoon, nog even erbij te noemen. Ja, top. Ja. De nieuwe tenues zijn gebaseerd op militaire kledij uit 1848. De verantwoordelijke commissie bestond met 3 dames en 2 heren uit een vrouwelijke meerderheid. Dat is binnen de schutterijwereld zeer bijzonder. Ja, we hebben dat samen met de dames gedaan en ik vind het heel bijzonder. We hebben ook sinds dit jaar nu de nieuwe uniformen. Hebben we 2 sapeurs weer, de stoottroepen die de weg vrijmaken. En we hebben dames achter het vaandel tussen de schutters lopen. En dat is ook voor de eerste keer dat dat gebeurt. Ook besteedt Sandakker veel aandacht aan de jeugd, waarbij ieder een eigen taak heeft. Ik ben marketenster en marketensen is dan dat wij vroeger de soldaten hadden verzorgd. Dus wij smeerden allemaal het brood. Ik maak met mijn vader kogels en ja, dat vind ik altijd keileuk om te doen. En ik doe ook het terrein onderhouden, een beetje gras maaien soms. En ja, dat vind ik gewoon superleuk. Zondag start in Zevenum het OLS. En gesterkt door het nieuwe uniformgroep Schutters koning Alex Lamers kans te maken op de Ja, dat zou helemaal geweldig zijn. Ik zie het zelf ook nog meer in de 6-tal, dus mooier zou het niet kunnen. Mooier zou het niet kunnen zien om de vanroute te halen, echt niet.